Best blij dus dat we een trostaat maken hast? Nou ja, zo, ik ben wel blij dat ik het sowieso dit hier nog wel weer, dat we dit hier weer doggen. En het zo vreemd wijs om er tussen te zitten. Nou, San hier en ja, ik denk dat het een goede keuze is om een trostaat te maken. En ja, ik, zo, als ik in vertrouwen in hier, in prestaties, dan hier kan ik net niet in. Iedere moment was er toch van nou, ik zie hem wel nodig, hoor. Ja, natuurlijk. Zo, nou, zijn hier vier jaar, ik zal even wat ik nog weer doen. En nou, de lange tijd zegt hij dat ik misschien naar een buitenlands team zou gaan. Nou, dat is toen naar teruggegaan. Edwin wist ook nog niet zeker wat hij ging doen. Nou, toen Edwin zei van, nou, ik wil toch wel terug. Nou, toen begon het ding met erin. En toen had ik. Edwin zei, nou, dit hier nog maar eens proberen, want zo was het was in sportcarrière. Nou, hij is ik net afsluiten. En ja, nou, dan kom je niet in orde. De sponsor komt er bij en zo. Nou, die had dan iets waar wat vooruitzocht voor de komende jaren. Nou ja, kijk, wij hebben natuurlijk de afgelopen jaren fantastische prestaties neergezet. En eigenlijk zijn we teruggekomen van de Spelen met het idee dat het verhaal eigenlijk nog niet af is. En dat wij denken toch nog meer in staat te zijn dan wat we nu hebben gedaan. En dat is eigenlijk de reden dat wij hebben gezegd als team zijnde jongens, we gaan de schouders eronder zetten en we gaan nog een aantal jaar door. Dit weer de grootste mobiele garage van het Nederlands team. Nu is die in bezit van Canada. Nederland moet we omschakelen. Geen grote truc meer, geen verste boenscoach. Het liep het een stap te bek. Het liep misschien dat op nul maar te beginnen, maar de basis zit er wel. We hadden gewoon Edwin, hij had een grote stuurervaring, is gewoon een goede piloot. Ik haak vertrouwen in. Nou ja, we hadden fysiek, het is net een Olympisch hier, dus fysiek moet wel een stapje waarom dan met de hogere teams ik. Ja, en er zit nog gewoon volle potentie in het team. En wat dat betreft, dat is er gewoon. Dat moet er al nog even uitkomen. En we